De Turkse gemeenschap in Limburg, zijn jullie hier heel erg mee bezig met die mijnramp nu? Ja, dus totale Turkse gemeenschap die in België en in Europa, die spant zich solidair en die gaan daar bepaalde acties ondernemen waarvan aan overledene families een beetje kleine hulp op te schieten. Ja, om hem eigenlijk financieel dan te kunnen helpen. Ja. Oké. Ja, Gaston, ik mocht staf zeggen, heb je daar juist gezegd. Jij hebt ook een mijnramp meegemaakt, 30 jaar geleden. Wat is er toen juist gebeurd? Op een gegeven moment heb ik een steengang, waar een stuk van de steengang geen verse lucht komt. En daar is een gasophoping gekomen en door die gasophoping en een vonk is er een mijngasontploffing ontstaan. Ja. Ik was daar ongeveer 200 meter vanaf. Ik ben tegen een elektricien opgevlogen over de grondenweg met mijn hoofd tegen een paaltje van een rieminstallatie. En toen heb ik heb even het bewustzijn verloren. Toen ben ik recht gestaan en toen ben ik de goede richting uitgegaan, naar de andere kant. Aan de rechterkant van mij lagen die vijf doden. Ja. Dat is een ontploffing en dat gebeurt, dat onverwachts, daar is niks aan te doen. En wat gebeurt er dan allemaal? Wat voor chaos is dat dan op dat moment? Hoe zegt u, welke chaos? Ja, wat voor chaos is dat dan? Dat is zo, je weet van niks meer. Die ontploffing die is zo intens hard en ongelooflijk snel dat je eigenlijk niet weet dat die ontploffing gebeurt. Ja. Ik wist alleen nog dat ik over de grond ben geschoven in een meter of 7, 8 met mijn hoofd tegen dat paaltje en het bewustzijn verloren ben. Ja. Voor de rest weet ik daar niks van. Nee. En er zijn toen vijf doden opgevallen. Aan de voet van mij, die 5 collega's van mij, die waren alle 5 op slag dood. Ja. En dan gaat de gas langs de pijler omhoog. Want hier in Limburg heb je pijlers die lopen 20% bergop. En in Luik lopen de pijlers allemaal plat. Ja. En je hebt een voet van de pijler en de kop van de pijler. Die gas die gaat door de pijler naar boven. En aan de kop van de pijler zijn er 2 mensen gestikt van de gas. Ja. Maar die gasophoping ontstaat door plaatsen, sommige bepaalde plaatsen, waar er geen verse lucht, want er staan ventilators en die ventilators die blazen lucht. En als dan de stroom uitvalt, dan heb je een bepaald stuk van 70, 80 meter waar een gasophoping zich kan voordoen. Ja, jij herkent dat, ik met. Ja, natuurlijk. Dat zijn een grote elektrische ventilatie. Dus als die ene keer in pan vallen, dan sta je daar zonder lucht. Dus als je zonder lucht bent, zit je aan... Menselijk lichaam is maar een heel korte periode, dan begint hij zich in te trekken. Dus daardoor gas begint zich te ontploffen tussen 6 en 9%. Dan wordt dat koolmonoxide, die mengt zich daar en dan op een kleine vonkje knal. Ja. Gaston, wat doet dit nu met jou? En nu dat die mijnramp komt, wat brengt dat allemaal naar boven bij jou? Ik moet eerlijk zeggen dat ik daar de eerste dagen echt heel erg veel van heb afgezien. Dat zijn 5 collega's van mij, je werkt alle dagen samen. 3 Turken, 1 Italiaan en een Belg. We hadden een heel fijn groep. Iedereen werkte voor elkaar en dat vind je maar alleen in een koolmijn. Dat is eenmaal zo. Ja. Daarom noemen wij elkaar kompels. Dat zijn mannen die werken samen. En als je dan die mannen verliest, ik heb ervan afgezien. Ik ben de eerste 2 maanden niet naar beneden moeten gaan, maar ik moet wel toegeven dat ik, nadat ik de eerste dag terug naar beneden ben gegaan, ik eigenlijk toch wel een beetje gehuild heb, gelijk een klein kind. Want dat pakt die toch. Kan ik me voorstellen. En met jou nu, Hik, met dit nieuws van die mijnramp in Turkije, wat doet dat met jou? Ja, ik heb... kijk, het is zo... In mijn drama kan alleen mijnwerker dat goed begrijpen. Een buitengewone mijn, een buitengewone andere arbeider, die zo die situatie, die drama van de mijn, kan er niet zo goed beter opvatten. Tuurlijk, toen ik dat de eerste keer hoorde, bij mij kwam die emotie omhoog. Dus ik kon daar echt niet zo stil zitten, want ik heb daar echt zo heel zwaar gevoeld. Okay. Dus lichamelijk, ik ben daar niet te goed geweest. Oké.
Heren, heel erg bedankt om langs te komen en jullie ervaringen te delen.